Welkom op dag 1 van Gent Jazz Festival. Met vandaag alleen maar pianisten op de mainstage. Guy Van Uten, Noah van den Abele, Rimden en Jan Tiersen. Maar wat maakt de piano nu zo bijzonder voor de Gent Jazz Festival bezoeker? Dat heel ontroerend kan zijn, maar ook heel vrolijk. Dus het heeft eigenlijk het meeste emotie naar mijn gevoel toe qua instrument. Ja, ik speel eigenlijk zelf viool. En het is een heel mooi instrument om samen mee te spelen. Ja. Dat je zo meevoert naar een andere dimensie, precies. Ik word daar rustig van. Waarom piano? Het is het instrument waar ik mee opgegroeid ben eigenlijk. Ik heb rond mijn 4 jaar met mijn grootouders contact met mijn piano. En ik heb nog andere instrumenten geprobeerd, maar de piano is zoals een magneet, dat blijft mij aantrekken. Zoals een magier, alles mee doen. Je speelt een heel orkest eigenlijk, zie je. Ik ben als klein kind piano beginnen spelen. Niemand heeft mij dat gevraagd. Ik had wel het geluk dat er een piano bij ons thuis stond. Een wrek, weliswaar. En ik kan mij nu echt uitdrukken op dat instrument. Beyond noten spelen. Dat is echt expressie. You know if you like something, you know if something makes you happy. If you like the atmosphere. I used to listen to a lot of piano when I studied. So basically listening to the piano makes you smarter. Don't quote me on that. But yeah, sure. Do quote him on that. He's a PhD, so. It has a beautiful emotional sound and it's really moving. Een piano kan enorm klein klinken, maar toch ook heel orkestraal bijvoorbeeld. Het is een goed instrument om op te componeren. Ik speel piano. En ja. Voor mij is dat rustgevend. Dat is echt rustgevend, ja. Dat is ook een. Het mooiste instrument eigenlijk, vind ik, ja. En heb jij haar daarom gekozen? Denk het wel, ja.